we gaan een nieuwe burgemeester in Tichester. Die is van de week is die beneemd en de sleutel van het gemeentehuis gekregen. En de dijs erop, Jalvin Johan, zo er alweer van start. Dus die is al er ook aan de gang. Maar wij weten nou niet precies waar het er is. Maar hij zit hier bij ons aan de tafel. Ik denk dat we de primeur hebben. Dat weet ik niet. Kanter Breuker, welkom. Ja, dank u wel. Ja, voor het eerst op de radio, tenminste niet in uw regio. Dat klopt, ja. Ik kwam naar de onbeveling ben ik al eens een keer op de Radio West. Maar heel mooi dat je nou hier bij hem bent, zeker. Ja. Nou, we zijn van, we maken een soort kennismakingsgesprek van, we zullen wel even moeten rent. Ja. Want we weten natuurlijk net waar Kanter de Breuker is. Plotseling hebben we een keer een meneer lanceert hierin, of dropt in de gemeente. En normaal maar met waan. Dus, Ja. Maar ik zei straks al even, in de woorden ben we gewend om te vragen van, waar komt wij? Ja. En van waar best doe je? Om maar even familie te plaatsen. Dus daar moeten we beginnen. Nee, dat zijn natuurlijk hele typische Friese vragen Ja. wat het dat betreft. Ja. Nee, ik ben Kanter Breuker, zoon van Flippers en Rientje Breuker. Ik ben binnen in Ljouwert, maar doe ik nog een lieds BNW en baby. Ben is ooit met verhuizen uit Bozem in de Groothoeken, vlak bij Snis looit dat. Dus daar ben ik opgegroeid en doe ik voor de studie huisuitgang. Ja, ont die tijd heb ik daar wennen. Maar alles erop en eronder. Dus zitten we het dorp van Fjouwen Meesken, liefst dorp dus, maar wel een heel warm dorp. Wat doe je ook daar? Keertse, reetrieden, oisziek in die tijd ik nog. Ja, bijzonder warme jeugd heb ik gewoon daar. En dus gewoon heel erg van binnenuit ik die Friese wereld voor kinderen leer op die manier. Ja. Wel die hoeken. Ja, het is natuurlijk ook wel wat verschillende manieren. Maar ik denk uiteindelijk dat de overeenkomsten groter binnen dan de verschillen. En dat we uiteindelijk alweer toch, als je nou uit de woorden komt, als je woordpiek binnen, wat je kloikelen binnen, de overeenkomsten binnen, zo denk ik eigenlijk ook groter. Goed. Ja. Nou, ja, ik ben daar ook geroeid. Misschien op de Spallenwijs, misschien in Snits of staat denk ik dan. Klopt, ja. En dan maar een keuzemaatje. En Ja. Wat, ik wil letten brandweerman worden, of politieman worden, of burgemeester worden. Dat ziet er toen naar in, denk ik. Maar Nee, klopt. Wat voor keuzemaatje je dan? Nou, dat is een goed punt wat je vreeg. Hè? Want als je op de middelbare school zit, dan ben je natuurlijk jong. En dan in principe denk je een heel horen ding. Dan onder de komst en wat voor beroep wil je nou uitoefenen. Bij mij wie dat ik wel wat een ziektocht, wat ik uiteindelijk weer voer. Dus ik heel lang nooit door economie. En dat heeft eigenlijk te krijgen mooi. Ja, dat is intuïtief, want je bent natuurlijk hartstikke jong. Je mag net denken dat je op dat staat erop precies weet hoe het leven in elkaar steekt. Maar intuïtief, wie ik wat dwaas mooi de vraag van hoe zit nou eigenlijk de wereld in elkaar? What makes the world go round? Dus dat boeide mij. En uiteindelijk heb ik eigenlijk op een relatief let moment heb ik toch, nou, notaris, dat liep mij een mooi vak. En ik dat voor intuïtief. Waarom wie dat? Dat wie omdat ik het idee had dat je in het notariaat in je maar te krijgen en dan snap je precies hoe dingen werken. En dat vind ik heel belangrijk, omdat ik graag weet hoe dingen werken, omdat je er dan ook goed oordeel verder kent en dan een bepaalde keer van hoe kun je daar het beste mooi mee omgaan. En wat mij ik in het notariaat ondersprutst, ik heb in die zin ik wel wat vergeleken met orenvakken. Dat is dat jou als notaris ben je vertrouwenspersoon. Je bent waard om mensen te helpen. En dat is nu die vertrouwensrelatie die er is en ook op een onpartijdige manier. Dus je zit er net op een partijdige manier in. En dat sprutst mij voor de tweede laatste keer intuïtief sprutst mij dat oor. En dan is het natuurlijk al wachten dat eruit komt. Maar dat is er uitkomt. Dus ik heb jarenlang het vak maar een soort nog te willen steeds mij in het Fries heel mooi heb ik dat dienen. Maar ja, je groeien ik in je vak. En het zit ik net stil. Dus ik ben bekomen heel lang in de wereld van de testamenten, nalatenskappen, echtskieningen, huwelijksbetingsten, zat het dan heet. Ik een soort, ik wil onreppelijk wat, dus overdracht van huizen en hypotheken. En eigenlijk al redelijk gauw kwam ik te loon in de wereld van het bedrijven. Dus wat ik een heel soort dien heb, dat is BV's oprotsen, structuren van bedrijven oprichten. En dat klinkt wel heel technisch, maar waar komt het ooit naar op deel? Dan komt het op deel, hoe kun je als de goede balans in de tussen ondernemen en rest in de hollen. Nou, daar heb ik dat dienen, maar een soort willen. En die tussen die groei steeds terug. En ik merk om mezelf dat er eigenlijk altijd wel wat in zit, denk ik achteraf. Dat het maatschappelijk, dat lust mij eigenlijk altijd het meeste. Dus zo kwam ik deel in een niche, zat het dan in turbotaal heet, een superspecialisatie. En dat is de semi-publieke sector. Nou, in normale mensentaal, daar gaat het door school en dan gaat het door zwaargestelling. Dus een huis voor al ruim, of een ziekenhuis, of een school voor basisscholieren of voor middelbare scholieren. En wat die ik er dan wie ik vooral bezig mooi de manier waarop ze bestuurd waren. Daar komt toch ik eigenlijk wel weer, en dat vond ik wel weer aardig en dat is omdat het vriendelijk waarom komt, een stuk economie bij waarom. Want ja, we weten met z'n allen,
zo'n graag een soort ding dwallen, maar dan is de vraag gegeven, in de capaciteit erik, binnen de Sintenrik. Wat wij bijvoorbeeld in het onderwijs organiseren, mooi maken hebben, is toch een krimpen in de leerlingenaantal. En dat heeft zijn weerslag gewoon op bijvoorbeeld de school. Er binnen minder leerlingen, komt minder hieltes binnen. Dus het schoolbestuur is gewoon vragen, hoe gaan wij dan verder? Dus het laat tot nogal wat fusiegolven. Dus dat we, of een fusiegolf mag ik zeggen. En een oorontwikkeling die erbij kwam, en dat is eigenlijk de meest recente en de week het meest met dwaande op het moment is dat voor mij het moment kwam om te stoppen met notaris. Dat is wat neemt het IKC-vorming. En dat is eigenlijk de optelsom van bijna opvangen basisonderwijs. We hebben ooit een keer in het verleden hebben zo'n een school begint op, nou ja, eerst wie dat sowieso letter waar het 4 hier. En daarvoor die periode dan ben je net op school, wat natuurlijk net inhoudt dat met net goed op een postwurm had. Nou, een lange tijd hebben we er nooit toch kinderen de combinatie maken worden. Aanvankelijk werd het een arbeidsmarktvraagstuk. Zo van, nou ja, we moeten eigenlijk bevorderen dat in het kader van de arbeidsparticipatie van mensen en het draaiende horen van de BV Nederland dat ze vol op mensen kon het werk kunnen als ze dat willen. Dus de matrike verzinning was voor jonge ouderen werd dus ben als ze jong binnen, werd er goed de postwerk in. Maar gaande is men eigenlijk steeds meer inzoen dat die eerste 4 hier heel belangrijk binnen in het kader van ontwikkeling van BN. Als je BN op jongere leeftijd in zijn omgeving brengen, dan kun je ze eigenlijk al heel snel leren, werd ze dus eigenlijk van hun letterlijk leven een heel soort profiet van hebben. En dat het ertoe leidt dat scholen en benopvanginstellingen ook al opzocht hebben. Dus of schoolvregen hebben, keer bij die keerwerking gewoon. Dan denk je jou in principe, nou ja, dat kun je toch betrekkelijk simpel, kun je dat in elkaar komen. Maar zo werkt dat in Nederland net. Omdat er 2 totaal verschillende domeinen binnen qua financiering. Dus binnen verschillende yieldstroom. En als dat één keer zo is, dan komt er een hele orenwereld van regels komt er. Om te passen. En daar stoppen we even. Ja. Nog een, dat is een boeiend verhaal. Maar nog even waarom naar de persoon. Ja. Ik luister, je moet even naar het sociale. Je bent trouwd, je hebt 2 ben. Ja, klopt. Ja, die ben nog thuis, of net? Nee, die binnen door iets. Okay. Ja, trouwt Malinda, Langlien, die heb ik in je collegebak een kind geleerd in Grace. Oh. En 10 jaar naar de Ronestedt gaan naar je studie in Grace. Daar hebben wij een skoft in het Gooi wennen in Bussum. Toen hebben we een skoft in Amsterdam wennen. Weet ik naar werken Linde wennen in Bussum. Maar soort willen hebben we werken. Dan ben je 20, maar goed, dan is natuurlijk de grote ster die lokt natuurlijk ik op dat moment. En op een zeker ogenblik kwam de vraag voor u, ja, wat gaan wij nou doen? Dat is het 31. En toen hebben wij zelfs luidere perspectieven der trotten gaan, maar we hebben toch we zitten beide in het vak, heel lang in het notariaat werken. Van ja, het liek het us een vak, een beroep, werd je toch wat vergroeid met je omgeving binnen in het notariaat. Dus toen hebben wij toch, dan maar we toch ziek je het in de regio werd we bij de wooi komen. Linda is zeker opgegroeid in Friesland. Dus deze kant op jongen, nou, uiteindelijk keer dat Ljouwert werd bij een Lonna binnen in 2000 wie dat. En toen zat verder in de notariaat bekomen, daar binnen bij de benen komen. We hebben een famke en een jongen. Die binnen ook 23, 11 weer die op de duiveninstallatie zit. Het maakt het nog feestelijker dan het alweer. Ja. Die studeert nu in Rochten in Leiden. Dus die zit in Ronstedt. En we hebben nog een zoon, Roin. Die studeert economie en die zit in Utrecht. Dus ja, die zitten net alle dagen meer. Dus precies ik een hele levensfase zo'n Brutsen. Ja. Je hebt tijd genoeg om burgemeester te worden. Ik heb meer dan genoeg tijd. Ja. Toch het ik nou eens even dan al die tijd. Ja, precies. Ja. Goed, nou ja, goed. Dan de stap, een bepaald moment, je bent nou 56, 57? 56, 56. Ja. Dat is een mooie leeftijd, denk ik, om nog een draai om je carrière te gaan. Dan, klopt helemaal, ja. Maar, ik zei gelijk, business kersen vroeger toch wel ik ook brandweerman worden, of politieman worden, of piloot, maar burgemeester zit er bijna nooit bij zo'n lijstje. Nee. Wanneer komt dan het moment dat je denkt van, hé, dat is wel iets wat ik... in de jest van mijn carrière, lekker zeg maar even wat ze ik vind dit dan wel heel pessimistisch. Maar het is uit 56. Je bent al een behoorlijke carrière aan, normaal gezien. Nee, dat klopt. Ik zou het zelf net definiëren als de jest, maar ik snap wat je bedoelt. Nee, maar goed, het is de bos, ja, sorry. Ik kom naar winter achterom, dus ik kan dan heel scoot worden. Ja, klopt. Een mooie, warme Indian summer neemt het toch? Indian summer. Leef het samen door. Nee, maar goed, ik denk net dat je het in de vorm Sam had. Ik heb tijdens mijn installatieverhaal, mijn speech, een beetje gekkerend zo. Ik heb Josje me net maar de ketting van de spiegel staan. De keten heb ik geleerd van collega Bouwman.
En ik heb binnen het in die van de jongens dacht ik maar burgemeester werden. Nee, daar gaat het mij net om. Het gaat mij om eigenlijk de functie die je vervullen kan. Dus de zin die je wat je budgetten kunnen voor, zoals je in Friesland natuurlijk zegt, de meerskip voor de inwoners van de gemeente. En hoe gaat dat dan? Op een bepaald moment, wat ik natuurlijk voor jongen, het moment dat de bende door het wint, dat het er een belangrijke rol in spelen. En ja, ik toch een kind wat denk dan, trok in het notariaat tot op zich kind hier, of er een oren stap in zetten en de wie ik eigenlijk wel onta. En dat wie eigenlijk de optelsom van twee dingen, dat wie aan de ene kant dat ik in mijn werk eigenlijk een beetje in die superspecialisatie zie het, en dat wie natuurlijk net voor niks, dat zocht ik wel op. En ik wil wat in de goede zin van de veteran van het vak te lonen kan, want ik passeer eigenlijk geen testament meer, of de meeste snel en dan gezien, maar dat wie het dan ik wil. En daarnaast hier ik toch een soort bestuurlijke nevenfuncties van. Hoe werkt het dat ooit mijn witte notaris binnen, dan ben je vaak vregen natuurlijk voor stichtingbestuur, omdat men denkt, nou, José daar wel verstand van heeft een bepaald ding, dus kom er dan maar bij. En dat waren eigenlijk steeds grutter en grutter. En ik merk dat ik daar gewoon niet on hier. Dat vond ik leuk om te doen. Dus ik dacht, als ik nou over het oors wil en ik wil wat oors, dan maak ik het in die hoeken ziekje. En daar ben ik vrij breed erin stap. Want ja, in 24, daar zit je nog vol in je werk. Dus dan ben je er wel onbewust mee bezig. Maar mijn ondervinding is wel dat het pas echt begint te leven op het moment dat je er echt met waan binnen. Dus doet het dan iedere keer begin 24 weer. En ik de Amstempel onder wiel gaan hongen hier. Doe ben ik pas echt nooit tinken gongen welke hoek maar het op. En ja, wat doe je dan? Dan kun je praten. Want dat maak je net op eigen hout zitten. Dan maak je gewoon oormeesken praten, zodat je je eigen gedachten scherp is. Dat je gewoon jerk in veroren hoe die dat sjuggen. Hoe die het in jouw oor sjuggen. Want je maakt er gewoon een iep met kwetsbaar. Maar je jezelf in opstellen. Want ja, het gaat nu wel ergens oor. En op zeker ogenblik is ik het naar de burgemeester voorbij kom. En ik heb het hier nooit gedacht, ja, eigenlijk liek het mij er wel wat. En waarom? Dat is omdat je op een hele brede manier dwaande binnen. Als het nou is, als het gaat om veiligers, of het gaat om Sinterklaas, of het gaat om meer die 100 jaar worden is, of het gaat om bestemmingsplan, overal komt dat in waarom. En wat ik natuurlijk vanwege mijn vak, mijn innerlijke motivatie hiet het dan altijd in het jargon, die is tieren wat van hoor budgetten kennen. Vanuit de intentie om, ja, je bent een mooi in oor, zo zit ik in mijn koor, dat heeft ook iets in budgetten kennen. En dan, als je dan ziek je naar een manier waarop je dat dwang kunt, die wat oorsluit bij, ja, wat je dan denken dat je brengen kunnen, dan liep me dit een hele mooie invulling, zeg maar zeggen. Dus ja, zo is het op het beeld komen. In het want het ambt van burgemeester is natuurlijk wel verhoren in de oude jaren. Dus het is wel, of verhoren, het beroep is natuurlijk de inhoud bloot tot hetzelfde, maar meestal zit er oorsje aan. Er is ik wel meer, maar de jeugd is die binnen het huis, maar wil ik het, ik weet nog van jouw voorganger, dat ik maar de ben. Dus je werd op squalp aansprutsen, nou, daar die vind je hem net meer les van, maar... Nee. Bedreigingen, wethouders, de commissarissen, Judith Justitie, je spiets ik even aan. Ja. Het vak het soms hier en daar wat glans verlenen, of liek het dat zo? Glans, ik begreep wat je bedoelen. En ik denk eerlijk zo, ik wil dat, als je 50 jaar weer om spelen in het tijd, dan denk ik, want doe ik er zelfs, nou, wie ik er amper maar goed, toen ik de busje voor zelfs net. Maar ik denk dat het echt wel een oren tiert weer. En ik ken wat dat wel een beetje te parallel met mijn eigen oude beroep loeken, want er gaat zich eigenlijk de vergelijkbare ontwikkeling verdienen. Maar om het even op het burgemeesterschap te beloeken. Ik denk eerlijk zo dat die oude situatie van beetje misschien, zonder dat ze bedoeld is, autoritair oorstaan. Ja, dat is gewoon net met van deze tijd. Dus dan moet je dat vak net meer uitoefenen willen. Ik denk dat het op zich een goede ontwikkeling west het dat een burgemeester dichter bij de meesten is komt te staan. Aan de andere kant moet je ook eerder precies voor die ontwikkeling die je bedoelde. Zo van, nou, slaat het ik terug op bepaalde punten. Dat is natuurlijk een forse uitspraak die ik nou toch, slaat het terug. Want je moet uiteindelijk je realiseren dat je er binnen voor de meesten, voor de inwoners, en je moet net te snel die conclusie loeken. Maar wordt altijd gaat om, en dat is dan vaak natuurlijk wat je hier agressie, verhudding. Hoe moet je dat zien staan? Nou ja, ik denk dat je uiteindelijk moet je altijd elkaar in eren blauwen. Je moet altijd redelijk blauwen, je moet altijd eer geven voor een hoor. En voor mij het eigenlijk, en neem dat wel wat principieel, zo klinkt het ik wel, maar het voor mij echt een rol spelen bij de keuze om te solliciteren. Ik toch van ja, altijd nou, en dat klinkt misschien een beetje negatief wat ik het bedoel.
het moet wel gebeuren. Je moet uiteindelijk wel denken van, we moeten mooi naar verder. En voor mij had het eigenlijk wel wat een uitdaging geweest om die, zou ik het ergens opschrijven, de handschoen op te pakken. Ik denk van nou, verder, zelfs de mooie kritiek mooi daar wezen. Daar mag je mooi over praten kunnen, daar mag je hier moet je daar verstellen. Maar we moeten dus er net toch ontmoedigen litten. We moeten verder. Dus ja, je hebt gelijk de omstandigheden binnenverhoren. En dat moet je serieus nemen. En je moet ook altijd proberen om dat beter te krijgen. Net vanuit de hechte marineoorlog is en meestal opziekje. En hopelijk is de Rick van beide kanten ik de romte ervoor. Maar we moeten net dus zelf terug van de wies brengen litten, want we moeten verder. Nou, je bent nog net over de weekend, tongetje. Dan is de eerste vergadering. Ja. Ik zei straks in de uitzending dat je bent volgens met een nootje in de boeter, want dan hebben we het heikele punt van de biovergister van de rentak hebben we onder water. Ja. Dat is gelijk een vuurdoop, of net? Nee, dat... Nou ja, als je... Ik ingewikkelde dossiers die hier hebben het vak. Ja. Daar moet gewoon zorgvuldig mee omgaan worden. En het is mijn rol om te bezieken. Ik ben natuurlijk krek om daar een goede meer invulling aan te gaan. En ik heb er een soort vertrouwen in. Daar stink ik net alleen steenlijk erin. Dus je kunt dat in die zin keer dat vuur open, denk ik, laten nemen. Nou ja, in die zin, het leefveelbod. Dus je hebt volle publieke tribune. Dus je zit echt in het theater oorweek. Van dat elke nieuwe shirt van, de burgemeester, zult dit varkentje even wassen. Ja. Maar je had net een inhoudelijke rol daarin, want dat is de wethouder natuurlijk. Ja, nou, het is vanzelfs natuurlijk wel zo dat je als burgemeester ben je voorzitter van de vergadering. Dat is jouw rol in die vergadering. En je hebt gelijk, de wethouder die keert daarin voorop namens het college dan. Maar goed, het is vanzelfs natuurlijk wel een beraadslaging van de RIE. Zat het democratisch proces, ik herinner me het. Ja. En er is niks verkeerd omdat mensen die zeggen er u te kennen. En dat ik ze weer organisatoren zien wie op het podium. Daar heb ik bij geweest, dat wie dus de eerste werkdooi. Ja, dat wie voor mij natuurlijk een hele goede manier om te zien hoe het leeft, wat het sentiment is. En daar mag je natuurlijk heel serieus mee omgaan. Uiteindelijk is het natuurlijk wel zo dat je als oerhiet, je moet een hartje, je moet de overwegen, je moet de leverseze ding die inbrog binnen oorvaagje. Ja, en dan moet er vanzelf uiteindelijk wel een knoop teruggehakt worden. Dus als je dat op een manier doet en je stel je iepen voor alle inzoeken die te wijzen vanuit de verschillende hoeken, want die ben je vanzelfs zeker. Er zijn verschillende invalshoeken bij je Timber. Ja, dan moet je vanzelfs uiteindelijk altijd op een zorgvuldige manier gebeurt. Dan komt er een moment dat je zegt, nou ja, dan moeten we terug, want je moet op een gegeven moment er duidelijk iets komen. Nou, zo zien we dat je. We hebben een oproep van Kuijer in Mekanter. Ja, maar eerst, ja, ik wil nog twee dingen even weten. Nou. Gewoon even wat persoonlijk. We zien toen dilemma's in het begin. Je komt uit Delbert. Ja. En ik ken er net omheen, maar dan moet altijd de keuze in voetbal is. Wordt het nou Cambuur of wil het nog Heerenveen? Ah. Ja, nou ja, ik ben... ik wil jou genoeg om een heel warm hart voor Cambuur te hebben. Sure. Ja. Nou, er zit al een 1-0 voor. Ja, en het waren... Weer mooi, overigens net zo heel wel dat Siljo begrepen dat ik Heerenveen en Kweeën hart dat draag volstrekt. Maar goed, Cambuur is wat dichterbij. Precies. En die soort, maar ben je een politiek boom? Nee. Nee. Dus ik ben... En de partijloze burgemeester, klopt. Okay. Ja. Nou ja, en we hebben nog een keer, want we hebben gewoon de tijd shit het beginnen, maar we zijn nog wel even nieuwsgierig naar de Nama Kanter. Ja. Dat is iets wat dat is net heel Fries, klinkt het. Dat de schijn bedriegt, mag ik zeggen. Ja. Ik ben de jongste van 3 jongens dus. En mijn beide paken ben verneemd, of mijn beide broers, maar natuurlijk steeds nog mijn beide paken van Vieskanten. En toen kwam er nog een jonkje. Dus heute met hem hebben we nooit gedacht over hoe zullen we deze jongen dan eens nemen. Nou, ik heb 2 namen. Kanter Arjen. Arjen is de naam van mijn omke aan de kant van Isoit. Dus in die zin ben ik naar de familie ben ik verneemd. Maar die eerste namen, daar hing Isoit met hem iets bijzonders op het tocht. Isoit is hier historisch geïnteresseerd. Misschien weet je hem dat. En die had een soort onderzoek die in. En die kwam in een van zijn historische onderzoeken kwam die de naam Kanter Tjen. En, maar goed, Risik is mem. Die had er natuurlijk lieke goed nooit tocht. En ik zou het mem die wen doen in die tijd. Op de eerste kant van Leeuwarden. En die roem doe vaak. En dat wie je op
je bereert het net, op de kanterloos wooi. Dus ja, in je plezier is twa, dat kan toe te dus ja, zo ben ik dus kanter komt te hieten. Het is maar een K, dus net maar een C. En het is een naam als je ergens binnen en je stel jezelf voor. Dan zou je de meeste mensen, wat zou je jij wil het goed. Maar als mensen een keer die namen dan jet hebben, dan bloot. Maar het is een oude Frieske naam. Als je hem opziet in het Van Wubboek, wat net mij besteedt, dan kom je dat dikwijls in. Maar ja, je hebt net zo volle kanters op overal. Hey, ik ben er maar wend gewoon dat op met het je naam zegt dat je dat wat rijken zegt, maar het is clear. Maar ik heb hier een keer een situatie. Ik heb dat toch. Ik heb dat liever niet waar de naam is Botje. Dus Botje. Ja, Botje, dat moet ik uitlezen. Je hebt de oproep aan de inwoners. Al je kennismaatje willen om kuieren met kantelen. Dat allitereert mooi. We nodigen je vast nog een keer uit te hopen dat je weer aansluit en denkt van nou, hier kunnen we nog eens even een keer aan tafel zitten. En we hebben nou, je mocht een favoriet nummer op je aan. En dat is van de Simple Minds. Don't you forget about me. Me. Ja. Me. Waarom? Don't you forget about me. Ja. Nou, het is, maar dit soort dingen, ik hou van muziek. Dus er zijn wel 100 nummers die mooi binnen. Maar als je me nou spontaan vreemd noemen, dat is dit. Ik vind de melodie heel mooi. Tekst, nou ja, dat is eigenlijk voor mij wat minder interessant eigenlijk. Maar het mooi nummer, in tijd, misschien het in mijn jeugd. Dus neem het een stuk jeugdsentiment. Maar het is heel spontaan toch dit maar de ja.